Door aan het tiert is het Ronald McDonald Hoes geregeld broek door eilanders. Ik had zij volwassen familie in het ziekenhuis hebben. Als wij 's nachts om 2 uur worden ingevlogen vanaf de Schelling of vanaf een ander eiland, dan kan je niet zeggen van ik ga mijn slofjes weer naar huis. Dus dan zou je een hotel moeten pakken om 2 uur 's nachts bijvoorbeeld. De doelgroep van het Ronald McDonald is vanzelfs ouders van zieke ben. Maar het huis maar dicht omdat het net meer uit kan. Het kon organisatorisch niet meer uit. We hebben verplichtingen ten aanzien van het Ronald McDonald Kinderfonds over bezetting. En dat samen heeft ertoe geleid dat we gewoon op een gegeven moment hebben moeten zeggen van we stoppen ermee. Dus ja, op een gegeven moment is het dan ook afgelopen. Hoe pijnlijk dat ook is. Toch is er nou een petitie en er binnen een soort reacties. Heel veel respons, heel veel medestanders, heel veel mensen die mij steunen in mijn actie. Omdat het natuurlijk zo belangrijk is maar ook voor mensen van veraf. Dus niet alleen voor de eilanders, maar ook voor mensen die uit uithoeken komen die ook niet naar huis kunnen. Ja, de eilanders is natuurlijk een hele speciale groep. Die hebben de gelegenheid gehad om gebruik te maken van de overcapaciteit die wij hier in het huis hadden. Het huis gaat echt dicht. En het MCL zal zorgen voor faciliteiten waarin die eilanders in ieder geval een plek kunnen krijgen. Maar dat zal geen Ronald McDonald faciliteit kunnen zijn.